Hi, ik ben Thomas van Beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Rusland en Oekraïne. Er zijn een aantal dingen die toch wel belangrijk zijn om ze te vermelden. Eerste, wat opvalt, er is een enquête geweest. 800 Russen is gevraagd. Hoe denk je over de oorlog? Zou Rusland deze moeten stoppen? En wat dan verder? 49% zei ja, Rusland zou deze oorlog moeten stoppen. Ook als het betekent dat we uit heel Oekraïne weg moeten. Dat is opmerkelijk. Ja, hoe komt dat dan? Nou, ik denk dat mede meespeelt dat Oekraïne de laatste dagen heel grote successen heeft behaald in Rusland. Munitieopslagplaatsen zijn geraakt. En ja, dat is toch wel even belangrijk om te vertellen. Die munitieopslagplaatsen zijn gemaakt om de zwaarste aanvallen te kunnen weerstaan. Die bunkers die kunnen een kernaanval weerstaan. Maar, en dat is eventjes het punt, Oekraïners hebben aangevallen op het moment dat die bunkers werden aangevuld met nieuwe munitie. Dus die trein die kwam, die is geraakt waardoor er een kettingreactie is ontstaan. Voordat je denkt van wow, dan weten die Oekraïners vast wanneer die treinen precies komen. En wat hebben ze dat fantastisch getimed? Dat hoeft niet. Want die munitiedepots die zijn gigantisch groot. De vraag naar munitie is dat ook. De hoeveelheid munitie die daar naartoe gebracht wordt uit Noord-Korea, uit Iran, uit de munitiefabrikanten van Rusland, die is werkelijk enorm. Het is een komen en gaan van treinen. En treinen die van de munitiefabrikanten afkomen, maar ook treinen uit Noord-Korea, treinen met munitie uit Iran, die komen naar die bunkers toe. Die laden uit. Dat is een echt achter elkaar doorgaan. Maar er komen ook treinen om dus de munitie naar het front te brengen. Ook daar is dus constant een beweging van munitie uit de bunkers die dan openstaan naar de treinen toe. Dat gaat om werkelijk gigantische hoeveelheden. Dus je kan wel helemaal bedacht hebben, we gaan die bunkers bomproof maken, maar dan moet je die bunkers dicht laten. Dat werkt niet in een oorlog. In een oorlog is het een constant logistieke beweging van komen en gaan van munitie. Dus die bunkers staan steeds open. Ja, en als die bunker open staat, dan is die dus kwetsbaar. En ja, dat is dus nu een aantal keren gebeurd, waardoor enorme klappen zijn geweest. En ja, dat kost Rusland gigantisch veel. De oorlog zal ermee verkort kunnen worden, want Rusland heeft gewoon zometeen letterlijk een tekort aan munitie. Het is niet zo dat ze geen munitie meer hebben, want er wordt nog steeds munitie gemaakt. Punt is nu, waar ga je heen met de munitie die binnenkomt uit Noord-Korea, uit de munitiefabrieken en uit Iran? Waar ga je die dan verzamelen? De bunkers zijn kapot. Je zal ze ergens neer moeten leggen, die spullen, om ze daarna te kunnen verdelen over de legeronderdelen. Want het is niet zo dat wat een munitiefabriek maakt ook rechtstreeks naar één plek op het front kan. Dus er moet een verdeelpunt komen. Ja, als de bunkers kapot zijn, dan is het een kwestie van, dan moet je het in de open lucht doen. Amerika heeft in de Golfoorlog dat gewoon in de open lucht neergelegd. Dat was het makkelijkste. Hoef je geen bunker te bouwen. En ja, goed, je kan er goed werken. Het is wel vreselijk kwetsbaar. Dus daar heb je toch wel, op het moment dat je het doet, heb je luchtoverwicht nodig. Want het mag niet zo zijn dat er een enkele drone doorkomt, want dan ben je die spullen in één klap kwijt. Ja, dat is dus nu even het heikele punt voor Rusland. Nu de bunkers weg zijn, kunnen ze niet anders dan plekken zoeken waar ze dat neerleggen. Alleen Oekraïne kan met satellieten van Amerika overal kijken. En Amerika wil weliswaar de lange afstandswapens niet afgeven, maar wat ze wel afgeven zijn die satellietbeelden. Dus ja, het is nu voor Rusland echt wel een probleem om op de termijn van enkele maanden, om de munitie daar te krijgen waar het heen moet, zonder dat ze vreselijk kwetsbaar worden vanwege het feit dat die munitie daar dus open en bloot ligt. Oekraïne kan Rusland nu zwaar raken. Echter, wat die successen bij de munitiedepots verbloemen, is het feit dat het in Oost-Oekraïne nog steeds heel slecht voor Oekraïne gaat.
Iedere dag verliezen ze terrein aan de Russen. En die Russen die vallen meer dan 100 keer per dag aan op verschillende plekken. Maar juist daar waar het zwaartepunt is, dan kan er wel 50 keer per dag een aanval komen. Van links, van rechts, van het midden, overal. En zo'n aanval kan zijn met 10 man, maar een aanval kan ook zijn met 60 voertuigen. Dat is dus nu steeds gaande en Rusland heeft daar terreinwinst. Dat is gewoon simpelweg waar. En ook daar vecht Oekraïne keihard om dat tegen te gaan. Maar Oekraïne wil zijn leger zo intact mogelijk houden. Terecht. Dus moet je terug als de vijand zo keihard blijft aanvallen. En niet kijkt op een soldaatje hier of een soldaatje daar die valt. Nee, sterker nog, Rusland verliest gewoon nog steeds meer dan 1000 soldaten per dag. En het lijkt al alsof het ze niets doet. En ja, daar moet je dan tegen vechten. Dat lukt Oekraïne dus helaas niet om daar dus die zaak tot staan te brengen. Mogelijk dat munitietekorten daar op een termijn van enkele weken verschil in kunnen gaan maken. Kijk, er is natuurlijk onderweg naar het front is er munitie, ook nu nog. Alleen daar waar de zaak binnenkomt in die grote depots, daar is het nu over. Ja, dan zal je zien, daar komt dus de aankomende tijd minder vandaan. Ja, dan moet je dat op een gegeven moment gaan voelen aan het front. En dan zullen de Russen dus keuzes moeten maken. Hoe gaan we dit verdelen? Dat is een kans voor Oekraïne. Maar die kans is er dus pas over enkele weken als die keten leeg begint te raken. Nou, en dat is dus nu kijken van oké, wanneer gebeurt dat? En nu geldt dus van ja, de regen komt ook. Dus nou kan het zijn dat het te laat is voor Oekraïne om er echt een voordeel van te hebben. Te laat omdat de regen het aanvallen, het bewegen op het slagveld onmogelijk gaat maken. Daar is nu eventjes het punt, hoe gaat dat dan zich uitspelen? Maar het feit dat de Russen toch meer open gaan staan voor het beëindigen van deze oorlog, omdat die te duur wordt, ja, dat is een goede zaak. Er is ook een afgeluisterd gesprek. Het is al even oud hoor, volgens mij was het al een jaar geleden. Maar goed, van rijke Russen die aangeven, Rusland, daar kan je niet meer rijk worden de komende 10 jaar. Dat is gewoon over. Ze zijn bezig met een strategie van de vorige eeuw. En die gaat hem gewoon niet worden met Rusland. Rusland gaat verarmen. Daar kan je gewoon niks meer halen. Ga als je een rijke Rus bent, ga naar het buitenland. Doe daar je ding en word daar rijk. Dat is veel slimmer dan het te proberen in Rusland. Want Rusland gaat gewoon failliet. Dat is de mening van 2 rijke Russen die daarover met elkaar aan het praten waren. Maar het is een telefoongesprek van al even geleden. Mogelijk dat ze al uit een raam zijn gevallen. Ik heb geen idee waar ze uithangen. Maar goed, dat was dan hun gesprek. Dat was toen. Ja, hoe denken ze er nu over? Leven ze nog? Maar als je kijkt naar de rijke Russen, ja, die hebben last van de embargo's. Maar ja, het is zo. Het is in Rusland gewoon een slechte zaak. Er is weinig te doen. Er is wetteloosheid. Want ja, wat is nu de wet? En die is er in feite niet. Want alles gaat voor die oorlog. En ook wetgeving moet wijken voor de oorlog. En dat is geen goede zaak voor een samenleving. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. En druk dan ook op het belletje, krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!